afspraak gemaakt voor mijn vrouw in volgende maand in oktober. Maar normaal krijg je een e-mail terug, daar staat een bevestiging op met de datum en een nummer. Die e-mail heb ik nooit gehad, dus ik heb een e-mail gestuurd dat die bevestiging dat ik die niet heb gehad. Maar daar komt geen reactie op, met de telefoon krijg ik geen informatie. Dus ik dacht, ik loop hier even naartoe en vraag wanneer die afspraak staat in oktober. Want je kan geen nieuwe afspraak maken, pas tot dat moment dat die afspraak verlopen is. En dan moet je weer minimaal 3 maanden wachten. Dus daarom wil ik weten wanneer die afspraak precies in oktober is met de datum en wat het nummer daarvan is. Maar ik kom hier niet eens aan de deur en dan wordt iemand van de security, die stuurt me al weg, die wil me niet eens te woord staan. Sterker nog, ik vraag zijn naam en dat wil hij ook niet geven. Dus ik heb daarvoor gekozen om dan maar de politie te bellen. Ik wil alleen maar weten wanneer die afspraak is met het bevestigingsnummer. Nogmaals, zolang ik dat bevestigingsnummer niet heb, kan ik hier volgende maand ook niet terugkomen. Dan moet ik eerst wachten tot die vervallen is en dan moet ik een nieuwe afspraak maken en dan ben je inderdaad dus weer 3 maanden verder. U woont hier op de eiland een paar jaar al? Ja, hier in Oranjestad. Ja, we zijn hier net naartoe verhuisd, om precies te zijn. Wat voor soort documenten willen u hier vragen? Nou, wij een verblijfsvergunning, een permanente verblijfsvergunning. Ik heb die al aangevraagd, omdat ik hier al alleen eerder was. En nu vervolgens doe ik dat dus ook voor mijn vrouw nu. Dat is eigenlijk de reden dat ik hier ben vandaag. En de manier van de onderhandelen van de security bij de beveiliging vindt u afschuwelijk? Onderhandelen is netjes uitgedrukt. Men komt niet eens door de deur. Ik heb dat zelf ook gemerkt een paar maanden geleden. Je komt hier binnen, je moet als eerste een formulier invullen die in het Spaans is. En ik spreek Nederlands en ik spreek Engels en nog een andere taal, maar geen Spaans. En men heeft alleen maar een formulier daar in het Spaans om in te vullen. Dat is ook al een beetje, laten we zeggen, dubieus. Maar als ik om me heen kijk, al de mensen die hier staan, dat is wel schrikbarend. Want ik hoor heel veel mensen hier klagen die hier naar binnen en naar buiten lopen. Dus blijkbaar ben ik toch niet de enige die dat heeft. Het verschil alleen daarbij is dat ik vandaag de politie heb gebeld. En de andere mensen kunnen dat niet of durven dat niet of kunnen dat niet, dat weet ik niet. Die worden een beetje aan hun lot overgedragen. Wat lijkt mij niet in orde. Nogmaals, ik heb de politie gebeld. Ze zijn nu hier binnen. Ik hoop dat zij een hele simpele vraag kunnen beantwoorden. Wanneer is die afspraak en met wat voor nummer? En dat is normaal een kwestie van 1 of 2 minuten in het systeem kijken en opgelost.